Ja, je moest echt helemaal plat liggen. Ja, je hebt niet eens echt een stuur, hè? Nee, je hebt geen knuppels, dus ja. Als een tank. 20 jaar Vattenfall Solar Team. 20 jaar innovatie op het gebied van duurzame energie. Wat heeft het opgeleverd? En wat zou het kunnen brengen in de toekomst? Oud-teamleden ontmoeten de nieuwste generatie. Niek Hogeboom, leider van het huidige Solar Team, ontmoet IJzo Vaandrager. In 2001 leider van het allereerste team. Over het belang van de juiste mindset. 20 jaar verschil. 20 jaar ervaring en... En jullie moeten alles in zo'n kleine auto weten te proppen. Wij hadden zeeën van ruimte. Ja. Wat eigenlijk het belangrijkste is, dat we zeg maar, echt met Nuna 1 eigenlijk die mentaliteit hebben neergezet. Het concept winnen, ja, dat zat er in eerste instantie nog niet. Dat heeft Wubbo er echt bij ons ingebracht. Wubbo Okkels is de eerste Nederlandse astronaut. En wij hebben hem destijds erbij gevraagd als adviseur. Nou, dat wou hij doen, maar alleen als we ook zouden gaan winnen. Ik verwacht erop dat we echt bij de eerste paar aankomen. En als we zullen winnen, dan zou me dat niet verbazen. En nou, dan zijn we in eerste instantie begonnen met 3 prioriteiten. Dus de eerste prioriteit is levend aankomen. Ja. De tweede is aankomen. Ja. En als er iets kapot gaat halverwege, dan win je ook niet. Mm-hmm. En de derde is winnen. En daarom is het, vind ik zo gaaf, start nummer 3 van die 3 prioriteiten gewoon nog steeds op. De Nuna 1 was in mijn ogen een baksteen. Een aerodynamische baksteen. Ja, en die van ons die is klein, super aerodynamisch en heeft de allerbeste zonnepanelen. Eigenlijk hebben wij de beste mensen. Hebben we de mensen met de meeste ambitie. En gebruiken we de nieuwste techniek. Het is mooi om te zien hoe jij in 2001 met dezelfde mindset als ons team begon aan zo'n project. Ja. En dan toch ook voor de tijdsgeest het maximale eruit haalt. Dus als je hier ook kijkt. Ja. Ja, je moest echt helemaal plat liggen. Je hebt niet eens echt een stuur, hè? Nee, je hebt geen knuppels, dus als een tank bijna. Ik ben getrouwd met Rosalie. We hebben samen de Solarcar gebouwd. Met Wubbo. Dan pakte hij zijn gitaar en dan ging... We're going to win. We're going to win. Wij zaten natuurlijk de reis van nu naar 10 te kijken in Australië. En die brandde op de laatste dag af. En ik was echt ongelooflijk onder de indruk hoe jullie als team bij elkaar kwamen. Daar heb ik echt respect voor. De mindset en het team wat er wordt gecreëerd tijdens zo'n race. Daar ben ik eigenlijk het meest trots op. Ja. Juist die mindset die jullie toen hadden om vanuit het niks een zonneauto te creëren, die gebruiken wij nu om een al heel goed concept nog een stukje beter te maken. Ja. En daarmee zijn wij een team dat al jaren voorloopt op de concurrentie. We kiezen de beste mensen die bij elkaar passen, waardoor je uiteindelijk het sterkste team krijgt. Ja. En dat maakt een wereld van verschil vergeleken met de eerste. Ik ben er 100% van overtuigd dat over 20 jaar de hele wereld fossielvrij is. We kunnen gewoon dit klimaatprobleem oplossen. We hebben alle tools. The spaceship Earth is all we got.